de zwarte markt geweest. In België, in Kouwelilililil. Stikke donker. Zuus geen hand voor de ogen. Met Tracy, je had gezien, hè? Een terrasje. Hoppa, en daar zat madame. Bestelden ons allebei een tas koffie en zuigen een grote wafel. Met slagroom erbovenop. En daarbovenop nog eieren. En daarbovenop nog hagelslag. En wie die door in gebed had, ja. Dat had je nog nooit gezien. Dat was net een peer met zoem op de moel. Bestelt ze zich ook nog een compleet menu. Zonnelapvlees. Stikt zich de lapvlees aan een verzet. Helt je hem voor zich. En matjes eet ze wat zou dat zijn. Rundvlees of varkensvlees. Ik zeg dat ligt eraan aan welke kant van de verzet. Oh, en die marktmannen, wat die allemaal stond te kaken. Nou, gisteren was ik hier op een markt in Remunje en er stond er een met erpelenmaskjes en ik kaakte maar. Wie maakt mij los? Wie maakt mij los? Ja, ik snap je de man niet. Ja, en die standwerkers, hè. Neem 1 theelepel en uw hoest verdwijnt als sneeuw voor de zon. Ik zeg tegen Trace, daar neem ik me een flesje van met, hè. Ik kreeg dat flesje, kijk op het etiket. Ik zeg, man, dat is geen hoestdrankje. Dat is een laxeermiddel. Ja, zegt er, maar ik weet zeker, als ik dat flesje leeg heb, durf ze de eerste 14 dagen niet meer te hoesten.